Huisdokter Wim Brunninghuis van Drachten rint al behoorlijk vooruit op de afspraak in het nieuwe zorgakkoord. Want hij neemt de specialisten nu al een soort werk uit handen. Je kunt denken aan hart- en vaatproblemen. En wat straks gaat komen, dat de nazorg bij kanker, patiënten met kanker, ook naar ons toe komen. En hij dwaat te sissen dat de jiltekwart in de zorg je toch aastend voorbij binnen. Want hij werkt het volle goed keper en... Ja, dat scheelt gigantisch veel. Gewoon patiënten binnen nou wend dat ze naar de specialist kennen. Net elke is die het direct voor om de nieuwe werkwijze u te proberen. Nou, als het kan is het wel goed natuurlijk. Maar ik bedoel, het moet niet ten koste gaan van de gezondheid van de mensen. Dus is er een goed peteer nodig tussen patiënt en huisdokter. Ik denk dat de patiënt volwassen genoeg is om een goed gesprek met ons aan te gaan. En samen besluiten wat de vervolgstap is. En als die patiënt uiteindelijk toch liever naar het ziekenhuis gaat, dan gaat hij naar het ziekenhuis toe. Alleen, ik zal dan wel duidelijk maken dat het, als ik het net zo goed kan, dat de patiënt bij mij beter af is. En dan is het eigen risico ook nog niet eens kwijt. In het ziekenhuis wel. De nieuwe werkwijze kan in Friesland gauw invierd worden. Dus provincie rent hierin voorop. Binnen de Friesland Zorgverzekeraar, zijn we ook al een poos bezig met de huisdokters, met de specialisten, om eigenlijk hetzelfde te bedenken met elkaar al en te doen ook als de minister nu voorstelt. Dus eigenlijk wel grappig. Het lijkt wel of ze het al gezien heeft en ons gaat kopiëren, maar dat is natuurlijk niet echt zo. Maar het is wel heel leuk en het past ook precies bij wat wij in Friesland aan het doen zijn. Zorgverzekeraar de Friesland zocht het dus zitten. Al denken ze net dat de jiltekwarten er voorten dadelijks mee oplost worden. Maar een soort patiënten moet in kwarten dus bewuster kiezen voor de huisdokter of de specialist. Vrouw Bijker weet wel wat ze wil. Nou, ik zit hier wel meer op mijn gemak. Ja, ziekenhuis is toch weer een stap verder, hè?